Oké, oefening voor outside low. Hoppakee, je gaat staan. Deze, recht vooruit, schouderhoogte. En dan ga je, deze ga je slaan en dan ga je ook eigenlijk meteen de bal vangen. Dus go, shoop. Hey, ik moet die kant op. Nog een keer. Ga staan. Bij de bijt. Hey, ik moet die kant op. Ah, ik heb hem niet gevangen, sorry. Nog een keer, let's go. Shoop. Hey, ik moet die kant op om hem te pakken. Oké, nu gaan we gewoon in het midden van de plaat, midden. Een beetje hoger zetten. Ietsje hoger. Hoppakee. Hetzelfde. Als je te snel open draait, is het goede voor jou. Pap, bal pakken. Hey, hoppakee. Nog een keer. Hey, stay closed. That's it. Hey, stay closed. Hey, stay closed. Laatste. Hey, stay closed. That's it. That's the drill for today.